Jonge vrienden van Suriname. Als je al wakker bent, blijf wakker. Als je slaapt, word wakker. Als je deel bent van een kudde en je hebt genoeg verstand, stap eruit. En loop je eigen toekomst tegemoet. Op allerlei manieren zijn we slapende geweest. En op allerlei manieren zijn we in stilstand geweest. Dat is de reden dat we niet konden zien dat echte vooruitgang begint bij jezelf. Echt leiderschap begint bij jou, in je eigen buurt, in je eigen huis. Wanneer onze ouders hebben geslapen omdat hun buren hetzelfde deden, dan zijn we nu blinde volgers, wellicht. Want we weten niet beter. Wanneer we als gevolg van de algemene slaaptoestand niet verder zijn gekomen dan het lage onderwijs gemiddelde, dan is blind volgen wellicht de enige optie. Wanneer we ondanks een hoger gemiddelde toch blind volgen, betekent het dat we niet hebben leren nadenken en angst hebben om beslissingen te nemen die niet conform de massa zijn. Jonge vrienden, wanneer we hoger zijn opgeleid, volgens Surinaamse begrippen en toch blind volgen, betekent het dat we persoonlijk voordeel hoger stellen dan het algemene belang. Jonge Surinamers, word wakker. Word wakker, kom in beweging. In de eerste plaats met je verstand. Laat je hersens werken. Dit land heeft geen blinde volgers nodig, maar denkers en doeners. Durf ja te zeggen tegen de uitdaging van gezond denken. Durf ja te zeggen tegen waarheid en oprechtheid. Durf op te staan en weglopen uit het huis waarop het blinde volgen in jou wordt gestampt. Bij velen vanaf kinds af aan. Durf weg te lopen. Durf de blinddoek af te zetten. Durf zelf te denken. Meet echt de ontwikkeling af aan de zwervers die u ziet lopen in de stad. Jonge vrienden, aan het aantal knippenverkopers dat steeds toeneemt. Meet echt de ontwikkeling af aan de hoogte van de criminaliteit en de bezettingsgraad van onze gevangenissen. Meet echt de ontwikkeling af aan het aantal tienerzwangerschappen hier en het steeds groeiende aantal drop-outs. Meet ontwikkeling af aan het minderwaardig onderwijs. Meet ontwikkeling af aan de manier waarop we omgaan met ons milieu. Meet de ontwikkeling af aan de dieveneisers die steeds toenemen in aantal en in vorm. Dat idee. Meet ontwikkeling af aan het aantal nodeloze slachtoffers die vallen in het verkeer elke dag, keer op keer. Meet ontwikkeling af aan de hoogte van corruptie in alle organen en overal. Meet ontwikkeling af aan het onderhoud van uw riolering in uw straten. Meet ontwikkeling af aan de mate waarin er voetpaden en fietspaden aanwezig zijn. Vrienden, meet ontwikkeling af aan de manier waarop de kwetsbaren in de samenleving wordt gezorgd. Meet ontwikkeling af aan de kracht van onze eigen munt. Vraag aan de Chinees wat een broodje kost. Vraag aan de Chinees wat een pakje melk kost. Gisteren en vandaag. Meet ontwikkeling van dit land af aan de mate waarop corruptie bestreden wordt. Meet ontwikkeling af aan de mentaliteit en het normen- en waardesysteem dat in de spiraal naar onderen zit. Meet ontwikkeling af aan de mate waarop dit volk de logica hanteert. Suriname is een jonge natie als republiek. 40 jaar onafhankelijkheid is te jong om alles te kunnen, maar niet te jong om de vinger te plaatsen op de zere plekken. Beste vrienden, jonge vrienden, generatie die er aankomt, kinderen op school, weet dat echte ontwikkeling begint bij jezelf. Doe je best op school, maar ook op de universiteit en denk jezelf vrij. Gezond denkende Surinamers zouden eigenlijk af moeten van een grondwet die te veel mazen heeft, waardoor corruptie niet echt op een goede manier bestreden kan worden. Gezond denkende Surinamers moeten eigenlijk de complete grondwet reviseren op alle gebieden, waardoor deze moederwet voor ons werkt
en niet tegen ons. Gezond denkende Surinamers weten dat de grondwet er is voor de burgers van het land en niet de burgers voor de grondwet. Gezond denkende Surinamers weten dat de grondwet door mensen in elkaar is getimmerd die het goed bedoelden. Ja, maar nu in denken en doen een beetje achterhaald zijn. Gezond denkende Surinamers weten dat ons kiesstelsel niet bepaald bijdraagt aan natievorming, maar precies het tegenovergestelde in de hand werkt. Gezond denkende Surinamers weten dat het kiesstelsel moet verdwijnen om plaats te maken voor een tweepartijensysteem. Op dat moment, jonge mensen, denk even, op dat moment verdwijnt etnische politiek per direct. Want de groepen, de verschillende burgers moeten zich verdelen in twee partijen. Dus etnisch denken is voorbij. Burgers zullen vanaf dat moment kiezen voor het beste ontwikkelingsidee. Gezond denkende Surinamers weten dat in een land als Suriname de functie van president een symbolische functie moet zijn. En dat de president onafhankelijk gekozen moet worden door het volk. En dat onze president door een ringetje te halen moet zijn. Gezond denkende Surinamers weten dat het absurd is dat er in Suriname 25 politieke partijen bestaan in 2015. Hoe Jimon Brik nou? Jongens, meisjes, jullie kunnen rekenen toch? 25 politieke partijen in een land met 500.000 mensen. Welk kiezersaantal is er? 300.000. 300.000 of een beetje meer. Gezond denkende Surinamers weten dat in een land met 500.000 mensen rechters niet benoemd moeten worden voor het leven. Dit ding is ouderwets en creëert een godendom dat niet representatief is voor de samenleving. Nog het recht dat recht moet zijn, maar juist op vele manieren de kromheid van het recht stimuleert. Un denkatori no. Kijk nou, gezond denkende Surinamers zijn jongeren en mensen jong van geest die niet roken, nog overmatig alcohol gebruiken, niet verslaafd zijn aan geen enkele vorm van consumptief gedrag, maar voorbeelden stellen voor hun vrienden, kennissen, collega's en dit goede voorbeeld uitstralen naar hun familie, hun kinderen, hun broertjes, hun zusjes. Luister nou, denk, gebruik je hersens om te denken. Niet alleen om een pet te dragen of om dreads op je hoofd te hebben. Gebruik je hersens om te denken. Gezond denkende Surinamers zijn jonge mensen die gaan voor de waarheid. En heilig respect hebben voor de ouderen en de senioren. Gezond denkende Surinamers zijn zij die verantwoordelijkheid nemen voor al hun daden. Gezond denkende Surinamers zijn ook mannen die respect hebben voor vrouwen. En de verantwoordelijkheid nemen voor de kinderen die ze verwekt hebben. Gezond denkende Surinamers kunnen zich niet verschuilen achter allerlei drogreden. Respect voor je moeder, respect voor je zuster is ook respect voor die vrouw waarmee je die kinderen hebt. En niet daarna weglopen en doen alsof je neus bloedt. Gezond denkende Surinamers, ik heb het tegenover u. Gezond denkende Surinamers, jonge mensen en jong van geest, weten het verschil tussen echt en nep. Als je nog slaapt, sta op en word wakker. Loop achter niemand aan, zonder te weten waar ze naartoe gaan. Anders kom je er ineens achter dat je ergens aankomt waar jij niet wil zijn. Wanneer je denkt, blijf denken en doen. Niet wanneer je alleen maar blindeloos volgt.